ze zijn. Het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte vandaag is alles oké, zijn heel relaxed vandaag is alles ze zijn. Het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte. Het is 7 of de wekkerbron kan goed geslapen zeker. Maar ik wil nog niet in mijn bed, ik kom nog 5 minuten pezen aan hetgene dat met de baan staat. Welke avonturen hangt vandaag achterna? Elke dag kan beter worden dan de vorige. En laat me gezegd en toen denk ik het brood nodig heb voor er volledig in te vliegen. Carpe diem is het motto dat ik hanteren, zo leef ik zonder dat ik zin verliezen. Was ik gemotiveerd voor het moment te tackelen en te streven naar het beste en niet voor minder te zetten. Dus spring ik uit mijn bedden, hou krap de douche en ik weet niet wat dat is, maar ik ken alvast al een goed begin. En goed begonnen is afgewonnen, dus kies ik de dag positief te starten. Zo kan ik het niet meer verliezen, ken de touwtjes meestal 7 en dan. Dus zolang dat ik erin geloof, hou ik uit mijn potjes beland. Vandaag is alles oké, is een keer heel relaxed. Vandaag is alles een zijn, het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte vandaag is alles oké, is een keer heel relaxed. Vandaag is alles een zijn, het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte. Vandaag ga ik het super cozy maken. Het zijn de vogels van mijn raam die me helpen bij het ontwaken. Het kraken van een appel me tranquil klaarmaken. Outfit on point, nieuwe joint ontladen. Want de werkweek ligt achter me, de sabbat is begonnen. Nog wat kleine dingetjes doen, ik ben al bezig aan ter bron. Afwas, dweiltje, nog seren naar de winkel en daarachter tegen dek. En mijn hof, massa stof, met mijn wezen in de zon. Bij het lezen van een boek ervaar mijn ziel massa's van. Een burger in de pan, een avocado en wat groenten. Niet te lange in de keuken, want mijn garden is aan het klonken. Langzaam wegleiden, na verre streken. Ik laten weten aan de homies, dan kan ik kampvuur aan gaan steken. Hey Simon, zie niks aan het verheen. Tisjes die verse hier voor dat album moet ik nog tapen. Vandaag is alles oké, is een keer heel relaxed. Vandaag is alles een zijn, het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte vandaag is alles oké, is een keer heel relaxed. Vandaag is alles een zijn, het is meer dan een max en het bestaat zonder probleem. Alleen de gedachte niet meer een goed gevoel geven. En de eerste gedachte.